Ik ben Ronald Rietveld van Rietveld Landscape. En wij hebben vorig jaar de architectuurbiennale in Venetië ingevuld voor Nederlands Architectuur Instituut in opdracht van hun. En wij hebben een statement gemaakt over het hergebruik van leegstaande publieke en overheidsgebouwen voor innovatie. En een van de meest relevante voorbeelden die ik kan noemen is op dit moment waar we mee bezig zijn. Dat is Vacant Amsterdam. Amsterdam is een initiatief van Mike Lee. Dat is iemand die onder Steve Jobs onder andere heeft gewerkt bij Apple, een grote softwaremaker. En die is naar Nederland gekomen een half jaar geleden en die wil eigenlijk van Amsterdam de appbouwstad in de wereld maken. En dat zijn dus applicaties voor mobiele telefoons. Dat is een industrie waar groei in zit. En dat is eigenlijk wat wij met innovatie bedoelen, leegstand hergebruiken voor innovatie. Omdat dat echt een goed voorbeeld is van mensen die hij wil halen. 1000 tot 2000 jonge mensen, zeer jonge mensen, die nog uit het buitenland komen, overal ter wereld. En die hij hier naartoe wil halen om mee te werken aan het maken van apps. Je zou denken, we leven in de tijd dat er geen fysieke ontmoeting meer nodig is. Het tegenovergestelde is waar. Dit zijn echte hardcore softwaremakers. En die zeggen, fysieke ontmoeting is cruciaal. Ze leren heel veel van elkaar en kennis nodig. Maar ze hebben ook woon-werkruimtes nodig. Nou, daarvoor hebben wij binnen de master van Cantinel. Dit is een masteropleiding aan het Sandberg Instituut. En de master van de Gerrit Rietveld Academie ook. Hebben wij de master van Cantinel opgezet om die innovatie voor leegstand verder uit te diepen. Dat Vacant Amsterdam is daar eigenlijk een van de allergrootste opgaven waar we mee gaan beginnen. En dan gaat het dus over vragen van hoe ga je woon-werkruimtes maken voor die jonge mensen die hier naar Nederland toe zouden komen. Waarom is dit relevant? Dit is relevant omdat de overheid eigenlijk de sleutels bezit voor heel veel leegstaande gebouwen. Als we het over publieke en overheidsgebouwen hebben en niet over kantoren. En wat wij eigenlijk zeggen, dit is nou aantoonbaar innovatief gebruik in leegstaande gebouwen, publiek en overheidsgebouwen. En dan voornamelijk voor tijdelijk gebruik. Dus we hebben eigenlijk met de Biennale van Venetië tienduizend in totaal, maar er zijn waarschijnlijk meer publiek en overheidsgebouwen in de kaart gebracht. Die staan nu leeg, daar wordt over vergaderd en die willen we eigenlijk tijdelijk gaan benutten. We willen de vergadertijd gaan benutten. De vergadertijd tussen het moment dat het gebouw leeg komt en dat er herbestemming plaatsvindt. Dus eigenlijk een soort motor voor nieuwe stedelijke ontwikkeling en ook in bestaande stedelijk gebied.